De plannen ontstien zo'n 10 jaar en er is een jaar ombouwd, maar nu is het klaar. Commissaris van de Koning Arno Brok die doet de officiële opening. En dat is het. Het biocentrum is net alleen circulair bouwd, maar ook bio-based. Biobased betekent dat je het eigenlijk weer terug kan geven aan de natuur. Dus het is natuur, je maakt er een bouwmateriaal van en aan het einde van zijn lifecycle wordt het weer natuur. En circulariteit, zoals bijvoorbeeld de glas in de glasbak, wordt weer glas. Daar moet je energie in stoppen om het weer circulair te veranderen in een ander product. In het gebouw zitten allerhande materialen verwerken, zoals spiekerbroeken voor de isolatie, vlaaks voor de wanden en olifantengas voor de vlier. Voor de bouwer wie het wollen uitdaging. Het weer een heel enerverend en uitdagend traject van onderzoekje, van omgaan, maar uiteindelijk het diermeidje met elkaar weer echt prachtig. De provincie, het bedrijfsleven en Squallen hebben in gearwerking met de gemeente Eerstellingwerf de financiën voor de bouw op tafel lijn. En zij moeten er nou ook gebruik van maken. De uitdaging is de komende jaar om dat onderwijs en bedrijfsleven echt bij kan komen. Dus dan heet op projecten, stages, etc. Om dat je van te krijgen en dat uiteindelijk dit toch wel het middelpunt wordt van ondernemend Oostellingwerf. In relatie tot het onderwijs, maar ook in relatie tot alle kwesties rond duurzaamheid. Alle belutsen partijen denken dat deze wijze van bouwen toekomst had. Je ziet dus met name de interieurs dat het al heel erg goed gaat met biobased. De buitenkant is nog op sommige punten nog best moeilijke dingen te zoeken. Maar die hebben we ook wel gevonden. Dus dat begint langzaam te komen. Zeker, dus dit wordt de toekomst. Het matwol, de bouwmaterialen, zoals we die altijd wend zijn, de broeken die rijdt je gewoon op. De voorbeelden in het NOS-journaal die show ik elke dag. Dus dit gaat gebeuren.